Wat doe jij tussen al die meningen op social media? Hoe hard moet je nu nog schreeuwen om gehoord te worden en om zichtbaar te zijn voor je doelgroep? In deze video vertel ik je wat je nu kunt doen aan die zichtbaarheid zonder je te mengen in dat hele luidruchtige meningencircus. Ik ben de videovakvrouw en ik help ondernemers om de video's te maken die met plezier en tot het eind toe worden bekeken door hun doelgroep. Video is belangrijk voor je marketing en het werkt voor iedereen, dus ook voor jou. Wil je meer weten over zelf goede video's maken voor je bedrijf? Abonneer je dan op dit kanaal, want ik help je verder. Schoften, prutsers, maffia, slachtoffer, dader, hypocriet. Als je op social media zit voor je zichtbaarheid, dan krijg je dat allemaal wel te zien. Nou, als doodgewone ondernemer met liefde voor je vak en een mooi product zit je daar helemaal niet op te wachten. Daarom zwijgen heel veel ondernemers, juist in een tijd dat zichtbaarheid heel erg belangrijk is, veel te lang. Ze wachten af. Ga jij in je volgende video je mening geven over een onderwerp waar heel veel discussie over is? Het is natuurlijk zalig om andere mensen eens even lekker de maat te nemen. En je mening posten over zo'n onderwerp levert je ook echt aandacht op. Ik kies ervoor om dat niet te doen. Marketing is namelijk geen wedstrijd wie het hardste schreeuwt. En ook niet wie de meeste aandacht krijgt. Marketing doe je om je doelgroep te bereiken. En om te zorgen dat ze jou alvast kennen en vertrouwen op het moment dat ze je nodig hebben. Maar hoe doe je dat in een wereld waar iedereen moord en brand schreeuwt? Als je het echt even niet meer weet, is er één video die je altijd kunt maken. En daarmee profileer jij je als ondernemer zonder je te mengen in dat gesprek van de dag. Je profileert je juist als vakmens. Een vakmens die iets komt brengen. De video die je nu gewoon meteen kunt maken zonder je te mengen in welke discussie dan ook, is een video waarin je een vraag beantwoordt. Een vraag die je vaker krijgt en die je al heel vaak beantwoord hebt. Of misschien wel die vraag waarvan je weet dat mensen ermee rondlopen, maar die ze niet zo vaak durven te stellen. Het beantwoorden van een veelgestelde vraag is voor jou appeltje-eitje. En juist de video's waarin je zo'n vraag beantwoordt, worden ontvangen met gejuich, met leuke reacties en met duimpjes. Op YouTube en op alle andere social media. Welke veelgestelde vraag, waar heel veel mensen uit jouw doelgroep mee zitten, kun jij beantwoorden in jouw volgende video? Deel het met me, want dat is ook marketing. Dus schrijf het in de comments onder deze video. En als je dan wilt weten hoe je zo'n video het beste kunt beginnen, kijk dan even naar deze, want daarin leg ik dat precies uit.